speciaal voor die binnen stand wat aan het opbouwen. Mijn kleden en er is weer niks van gezet. En bouw mijn strieën. En dan nemen we een slas. Dat vind ik hartstikke leuk. Het waar is nou mooi. En we steren ik mooi om een benen. Dus dat al het begint te rijden. Dan hebben we nog iets in schoolplak. En er is een tentjeren. En eens komt aten. En die kunnen we weer in het boord zien wetten. Dus ik ben heel benieuwd wat dat gaan zal. Het is hartstikke gezellig. Mensen ik heel vernieuwd. En Tomke komt ik nog. En we halen weer alle leuke dingen, materiaal. Leuke kriekbordjes geweest, nog wedstrijd op schroelkasten geweest, maar op fotokasten. Dus, dit is natuurlijk alle keer een mooi opname en dan kun je alle keer de brood horen. Nou, praat nog Fries, zoek ze. Hallo Yuki, Sami. Hallo, Sami en mama. Nee, Fries. Je moet een Fries praten. Nee, Ja, dat jetsa. maar dat wil ik. misschien zoals die makkelijke meidje, als die de meesten weer omdenken kist als bij. Dat om die en men wekkerlijn had. Dat een heid, krutsk als een pauw, maar die ging te kuieren. Dat ze je vingertje knipte tussen de door. En goede om de invallen knibbel. En dat ze eerst in de eerste klasse zitten hebben. Ik kijk nog. Een vierste groot potleert in het knuske. Tresor! Tresor! Hey! I don't know any Fries. Ja. Hey. Dorio. That's all I know. Ik ben hier om rond te gaan kijken. Ja, dat is het, rondkijken. En met mijn ouders. Wat zal ik nog verder zeggen? Dat is moeilijk te zeggen inderdaad.